Wat vindt u van dat u het huis moet ontruimen? Ja, het is lastig, maar er is niks aan te doen. Hè. Het moet gebeuren, die bom die moet weg. Ja, het is wel bijzonder. Wij zijn speciaal voor naartoe gekomen hier om de sleutel af te geven. En ja, het is bijzonder. Het is toch iets wat onderhand een kleine 70 jaar geleden is waar je nu nog last van hebt. Vindt u ervan dat u het huis moet ontruimen? Ja, niet leuk natuurlijk, hè? Maar ik denk voor de eigen veiligheid toch wel beter. Vind je het ook een beetje spannend? Nee, niet echt. Het is dagelijks gebeuren, hè? Bomruiming. En gaat u ook gaan kijken? Ik heb ze gezien, de containertjes, maar het is allemaal gevaarlijk, hè? We gaan het niet opzoeken, toch? Ik ben Annemiek Jetter, burgemeester van Sluis en we zijn hier in de Mauritshof in IJsendijk. Waarom zijn de mensen hier zo? Ze zijn hier op uitnodiging van de gemeente, omdat de gemeente vandaag 2 bommen gaat ruimen in Breskens. Bommen uit de Tweede Wereldoorlog van Engelse makelij. En daarvoor moeten een groot aantal vakantiehuisjes en campings worden ontruimd. En die mensen moesten ergens naartoe. Het zijn allemaal vakantiegasten in deze gemeente en we hebben gemeend om hen een ontbijt aan te bieden. Hoe verloopt de operatie, de bomopruiming? Nou, het is zo dat wij in juni deze 2, althans de eerste bom gevonden hebben. Vervolgens zijn wij die bom veilig gaan stellen. Dat is wat de explosieve en opruimingsdienst meteen doet. Omdat het vakantieseizoen was, hebben we besloten om de ruimingsdatum op 18 september vandaag te zetten. Om te zorgen dat niet alle vakantiegasten in het hoogseizoen weg zouden moeten. Nu is het al wat rustiger en de bom moest wel worden geruimd. Bij het berekenen van de cirkel die moest worden ontruimd, zijn we gestoten op een tweede bom. En die bom wordt vandaag ook geruimd. Zo'n operatie om een bom te ruimen, dat vergt heel veel voorbereiding. Je moet mensen informeren. In dit geval waren dat heel veel mensen die niet hier wonen. Het zijn heel veel mensen die een vakantiehuisje hebben of die hier mogelijk op vakantie komen. En dat betekent dat we heel veel hebben gewerkt met verhuurkantoren en met de bungalowparken en de campings. Daar hebben we hele goede ervaringen mee opgedaan. En ik wil ook iedereen hartelijk bedanken die daar zo goed in heeft meegewerkt. Ook de gasten, die zijn ook heel coöperatief geweest, vinden het ook geen enkel probleem om vanochtend heel vroeg in bed uit te komen. Want dat is als je op vakantie bent natuurlijk helemaal niet zo leuk. Dus ook dat verloopt heel soepel. De mensen van de gemeente, mensen van de provincie en mensen van de politie en brandweer helpen ons vandaag om te zorgen dat de hele operatie goed gaat verlopen. De hoofdrol ligt natuurlijk bij de explosieve en opruimingsdienst die de bommen onschadelijk moeten maken. Maar wij als gemeente hebben daarin alle vertrouwen dat dat gaat lukken. Kun je vertellen wie je bent en wat je doet? Mijn naam is Martijn Kerf, ik werk bij de explosieve opruimingsdienst. En we zijn hier ook vandaag voor 2 Engelse vliegtuigbommen. 500 ponders zijn het. En die zijn in de Tweede Wereldoorlog zijn die afgeworpen. Die zijn niet afgegaan en dat gaan we vandaag afmaken eigenlijk. En hoe laat je ze ontploffen? Wij hebben zelf eigen springstof hebben wij mee. En aan de hand daarvan laten we hem exploderen. Is dat eigenlijk je baan? Maar ik neem aan dat je dit niet elke dag doet. Vliegtuigbommen doen we niet elke dag, maar dit is wel mijn baan. En voor de rest van de dagen, ja, er ligt nog zoveel munitie in Nederland. Dus er worden heel vaak granaten, handgranaten, allerlei dingen worden gevonden en die gaan we dan onschadelijk maken.